Lieve mensen, zijn we weer. Stap in Beeld Concept Store te Apeldoorn. Kijk, ik heb hier wat in handen. En je hebt hem alvast wel langs zien komen. Het is niet helemaal nieuw sinds een paar dagen. We hebben het vorige week al een keer op de Facebookpagina langs laten komen. Stond er wel versteld van dat hij er al zo snel was. Gelimiteerde oplagen. Ik heb er een paar van, dus er is voorraad. Maar wees er snel bij, want er zijn er echt maar beperkt in de Benelux. Het is een gelimiteerd frame in een hele mooie kleurstelling. Dezelfde kleurstelling als de Lamborghini Gallardo. Zo heet die kleur ook, Gallardo oranje. Met de RS1 met brain functie erin. Nou, brain is natuurlijk wel bekend onder de kenners. Zelfdenkend systeem, van de bovenkant veert hij nauwelijks en van de onderkant gaat hij wel veren. Dus Sinterklaas is wel voorbij. En dit is toch wel een fantastisch cadeau voor onder de kerstboom, lijkt me. Als je de kerstman dus lief aankijkt, dan wie weet wat er gaat gebeuren. Maar goed, als je onze Facebookpagina gaat houdt, daar staan alle nieuwtjes op. En waar we erg actief mee zijn, is cadeau van de dag. Elke dag hebben we een ander cadeau als item naar voren gehaald. Mocht je vragen hebben, wensen, stel ze gewoon. Misschien kunnen we er de volgende keer op terugkomen. En wat denk je van deze? Hoe gaan we deze aankleden? Natuurlijk komen er SRAM XX1 op. Maar bij wat voor kleurenkabels zou ik de boel af gaan werken? Misschien nemen we jouw keuze wel. Oké, de Veluwse wintercompetitie is aardig in gang geschoten. De jongens doen van de omliggende verenigingen en meisjes doen het erg goed. Aanstaande is zaterdag of zondag, de 14e. Dus zondag, toch? Ja. Zondag de 14e is bij de Adelaar hier in Apeldoorn. Gezamenlijk met Barend organiseert de Adelaar dus die Veluwse wintercompetitie bij het Adelaarterrein. Dus doe je best. Ik ben helaas niet aanwezig. Ik rijd een nationale veldrit in Moergestel in Brabant. Ik probeer daar mijn puntjes te vergaren om straks met het NK een gunstige positie te krijgen vanaf het vertrek. Dus ik zou zeggen, mensen, doe je best. En tot de volgende keer.